sands, and though I close my eyes, I see love and hate. When you press me to your heart, and in a world apart, I will lose it. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seems to turn into love song. Give your heart and soul to me, and life will always be love beyond road. Ik heb de rol van Cora elke avond graag gespeeld. Een laatste voorstelling, helemaal uitverkocht met als rest. En binnenkort beginnen de opnames voor een spannende avontuurvorming. Venezuela. Ja, met de fantastische Cagello. Een persoonlijke held. Ben je niet overdonderd door al dat succes? Tot een jaar geleden had niemand nog van Eva Harrington gehoord. Goh, het is inderdaad allemaal heel erg snel gegaan. Vooral voor iemand zo jong als ik. Ik kan het zelf moeilijk geloven, maar ja, blijkbaar zien de mensen mij graag spelen en ik speel ook graag voor hen. Graag zien spelen doen ze je inderdaad. Gisteren alweer een staande ovatie. Is het dan niet moeilijk om zo bescheiden te blijven? Oh, goh, bescheiden. Ik noem dat eerder realistisch. Je bent ontdekt door Margot Channing, een Broadwayster die zeker onze oudere luisteraars nog zullen kennen uit haar hoogdagen. Ja, we zijn van een andere generatie. Dat kan ik moeilijk ontkennen. Heb je veel van haar geleerd? Geleerd? Als beginnende actrice heb je zoveel idolen en Margot was er eentje van. Maar ze is natuurlijk, zoals ik al zei, van een andere generatie. Dat pathetische en drammerige, dat is niet zo mijn ding. Echt gekend heb ik haar eigenlijk nooit. Een paar keer zien spelen, meer niet. Bedoel je dan dat dat hele mentorschap wat overdreven is? Ik weet niet wat zij of andere... Fossiel? Dat hebt u gezegd. Wat zij beweert... Fossiel! Was toch wel Lucas Richards. Lucas Richards, auteur van Voetstappen op het plafond en vaak in uw gezelschap gesignaleerd. Inderdaad, ja, die dus. Bon, Eva, bedankt voor dit interview. Graag gedaan. Wij wensen je met onze ploeg nog veel succes met deze laatste voorstelling en met uw film en natuurlijk met Clark nog, hè. Toi, toi. Wij blijven je carrière op de voet volgen.